naar verf. Het ruikt naar verf en naar een heel nieuw leven. De zolders en de vloeren en de muren en de deuren. Die vertellen me dat er iets heerlijks gaat gebeuren. En alles in door mijn huis heen zwerft. Het ruikt naar verf. Ik ruik naar verf. Naar vieze verf. De lucht van verf die blijf je altijd ruiken. We moeten nog de kasten en de regels en de ramen. Toch is het niet vervelend, want wij doen het lekker samen. Maar je blijft het ruiken tot ik sterf. Ik ruik dat verf, verf, verf. Ik zal de hele wereld over willen schilderen. In lila, in roze, in groen en in rood. Ik zou wel alle huizen over willen schilderen. Verven, verven als een idioot. Het hele land daar zal ik willen zwerven. En al die mensen zal ik willen verven. Al die zwarte broeken hier in Nederland. Verf ik blauw en roze met een lila rand. En pakken, en jakken, en tassen, en dassen. En fletsen over hemden en zijn degelijke dassen. En ook naar hun gezichten en hun zielen en hun humeur. Ik zal de hele wereld over schilderen. Alles in een vele kleur. Ik ruik de verf. Ik stik de verf. De lucht van verf die blijft je altijd ruiken. We moeten naar de kasten en de regels en de ramen. Toch is het niet vervelend, want we doen het lekker samen. Maar je blijft het ruiken tot ik sterf. Ik ruik de verf, verf, verf. In het hedendaagse streven, Dinkie, naar een diepere kennis tussen de verhouding van man en vrouw is mij één ding opgevallen. Oh ja? Ja, en wel dit. Wanneer het mensdom zich wat meer en meer bewust werd van de mogelijkheid tot sublimeren, dan zouden volgens mij de ordinaire driften tot het verleden behoren. Oh, you tell him. Want kijk eens hier. Wanneer wij het voorbeeld nemen van een man... die richel, hè? Die richel moet blauw. Ja, die richel moet blauw. Die richel moet niet blauw, die moet grijs. Nee, nou, ik weet het zeker. Mevrouw Wol heeft gezegd, die richel moet blauw. Weet je het zeker? Ja, ik weet het zeker. Mevrouw Wol heeft het gezegd. Zal ik het even gaan vragen?